Ja, we moeten zo beginnen. Dus even ontbijtje. Ontbijtje, Johan, die zit gewoon aan de lunch. Hier. Nou, ik heb de knop aangezet. En zoals je ziet, alle ruimtes zijn groen. Spannend allemaal, hè? Ik was met je aan het praten en was ik het vergeten. Ja. Zag ik sterretjes. Ja. Nee, maar dan krijg je alarm, hè. Als er eentje kapot is, als zou zo'n blauw ding kapot zijn, dan krijg je alarm dat hij kapot is. Veel plezier. Ja, dat was wel leuk. En hadden we ook nog bunkers van 10.000 ton. Nee, maar we hebben wel wat collega's verloren. In principe wel, ja. Ja, maar ja, daar gaan we het even niet over hebben. Dan hebben wij een soort, ja, hoe moet ik het zeggen? Het is een soort GPS-bepaling. Ja. Het is een Q12. Ja, altijd even goed opletten. Altijd kleine dingetjes. Ja, als de uitlaat een beetje lekker is, al een zwart. Schiet niet op, het begint alweer een beetje donker te worden. Hierachter liggen ook wat sleeboten. Ja. Even hier kijken, nou, aardappeltjes. Wat eten we vandaag? Andijvie? Andijvie, met Slavink. Met Slavink. Lekker. Lekker. Ja. Ik ben even aan het editen. Ik heb hier een drone weer op te laden. Ik ga even editen. Nou, het is inmiddels lekker donker. Even kijken waar Johan is. Oh, die zit in zit. Ja. Johan, ben je nou nog steeds bezig met dat papierwerk? Jazeker, jazeker. Ja, we hadden... Je bent al 4 uur bezig, man. Ja, ik weet het. Ik dacht dat jij kapitein was. Ja. Je lijkt wel een boekhouder. Nou, nee, ja, ik zou wel het liefst een beetje een vrouwelijke boekhouder zijn. Nee, maar even serieus. Je bent kapitein, maar je bent gewoon de hele dag bezig, hè? Ja, klopt. Met veiligheid en met aanmelden en met... Ja, zit het. Nou ja, ik heb plezierige mededeling. Vertel. Eten is klaar. Oh, lekker. Dat is wel plezierig. Dus we zullen we even beneden kijken. Ja, is goed, is goed. Dan ga je dadelijk maar verder. Het lijkt wel of je huiswerk hebt, man. Nou ja, een beetje, ze voelt het wel, ja. Ja. Ze voelt het wel. Maar even serieus, hoeveel uren heb je nou werk aan het boekhouden gedoe? Ja, het hangt er een beetje vanaf. Soms als je aan boord komt, dan heb je best wel veel werk. Ja. Maar het zeg ik denk dat je gemiddeld toch wel per dag toch wel een uurtje of 3, 4 bezig bent met boekhouding. Of boekhouding. Papierwerk. Ja, en dan als je nog geladen lossen, noem maar op. Ja, dan komt er wat meer bij. Ja, je moet een reis bijhouden, machinekamerrapporten, alles moet je bijhouden bij de EBS. Kijk, dus dat, je ziet het staan, denk ik, oranje. Ja, ja. Het moet nog bijgehouden worden, want anders worden ze rood. En ja, dan krijgen we klachten, hè. Dat moeten we niet hebben. Nee, dan krijg je een penalty. Een penalty. Dus ja, nee, het is best wel veel papierwerk. Het wordt steeds meer en meer. Stel, er komt iemand aan boord, komt hier wat doen. Moet je weer een werkvergunning maken, dat moet je allemaal aftekenen. De tijden moet je bijhouden. Wat gebruik je, et cetera, et cetera. Oké. Gebruik je een poetslapje, gebruik je een zakdoekje. Ja, ik doe maar wat. Nee, maar... Ja, moet je dat allemaal noteren? Nou, je moet noteren wat voor materiaal je gebruikt. Heb je alles bijvoorbeeld spanningsvrij gemaakt? Ja, ik hoorde dat er ook weer wat nieuws is. Een touwenplan.
Nee, dat bestond al. Oh, dat was al. Dat bestond al. Ja, dat was, voor mij was het nieuw. Nee, het bestond al. Kijk, we hadden hem al op een computer, zie je. Staan ze met alles erbij. Oh, dan kun je zien waar alle touwen liggen. Ja, hier zijn alle certificaatnummers van de touwen. Oké. Om dat wat mooier te maken. Ja. Ja. Hè? Oké. Dus die hadden we al. Ja, nou ja. Dat laat ik maar lekker verder, hè. We gaan een appie eten. Lekker. Geen frikandellen, we hebben nu wat anders. Ja, het is lekker donker buiten. Ja. Eten. Oh, lekker man. Eten klaar? Ja. Hey Ralf. Hey Bos. Bos? Ik Bos, ben geen Bos, hè. Bosman. Oh, wat eten we? We hebben lekker, lekker vlees. En andijvie stampot. Lekker hoor man. Hè? Eet smakelijk. Eet smakelijk. Oh Ralf, you eat like a baby. Yeah, oh yes sir. No more? No, I live for you. Nou, eet smakelijk. Yes, thank you. Boys. Eet smakelijk, Johan. Ja. Eet smakelijk. Je hebt ook een bordje vol, hè? Ja, lekker, dat is het. Rantsoen, hè? Ja, jij bent nu weer, dus ja, ik heb niet genoeg boodschappen. Ik zei, wil nog iemand bidden? Dat weet ik niet. You want to pray? Before you start eat? You, Roesje? Ik ook niet. Nee, maar wij werken met letten, maar dan denken ze ook dat wij, zeg maar, let's eten of zo. Maar wij eten gewoon, die jongens kunnen gewoon de normale Nederlandse pot koken, hè? Maar qua cultuur verschillen wij niet veel. Nee. No, I think Nou, it's the same. eet smakelijk. Ik ga natuurlijk niet filmen dat jij alles op zit te eten. Ik denk dat ik zo'n bescheiden bordje eten heb, of niet? Nou, het smaakt zeker lekker. Ja. Nou, doei. Doei doei. Goedemorgen, dag 2 op de Gibraltar. Ik ga vandaag een rondje lopen met Johan. Even alles controleren. En dan even kijken hoe we wat aan boord. Ik heb mijn kleren weer gevonden. Die lagen nog in de kast. En natuurlijk een petje. Dus we gaan even boven kijken en even een rondje lopen vandaag. Goedemorgen Ralf. Breakfast. Ja, dat is een ontbijtje. 7 o'clock in the morning. Ja, we moeten zo beginnen. Dus even ontbijtje. Ontbijtje, Johan die zit gewoon aan de lunch. Here on Gibraltar we wake up before the cooks, yeah. Wat buh? But how well done you like Nou, Ralf heeft lekker eitje voor mij gebakken. it? This one is good enough already? Ja, prima hè. Good. Lekker. Ja, €50. Nou, dankjewel Ralf. Even lekker eten. Zo. Eet smakelijk. Nog u al. Even een rondje lopen. Johan die wil wat gaan testen. Hij wil de overdruk testen. Nou, ben benieuwd. Het is een kleine wereld. Hier ook. Maar je gaat de overdruk testen, Johan. Ik ga de overdruk testen, ja, dat moet... Maar we moeten deze allemaal dicht, hè? ja, dat moet Dat allemaal... staat er ook op, hè? Bij brand sluiten. Ja, maar dat heeft nu niks met brand te maken. Nee. Het is puur als wij gaan laden, met gevaarlijke stoffen. Ik zit. Ja. Even kijken, de overdruk, waar zit die? Een tijdje geleden van mij. Ja, maar ik ga hem hier testen, hè. Hier is Ja. een knop voor. Ja, oké. Dus deze moet eerst uit. Die. Ja, die moet uit. En dan gaan we hem op overdruk overal zetten met bewaking. Oké. Dan gaat hij druk opbouwen. Yes sir. En dan... Dan gaan we straks een deur openzetten. Nou ja, ik Als zie... hij op druk Het is. stuurhuis is op druk. Ja. Oh, je hoort hem ook, hè? Ja. Zo. Alleen de machinekamer is hij nog... Voorschip, ja. Maar ik heb net gevraagd aan Ralf of hij hem dicht wou zetten. Oh, maar die is nog niet dicht. Nee, dus niet. Nee. De ventilatie dichtzetten. Ja, maar heb ik hem Maar net, anders doet hij het niet. heb ik hem net gevraagd. Nou ja. Vragen wel eens meer wat.
Maar die jongens Ralph! zijn druk. Die jongens zijn aan het boenen. Ralph! Did you close everything front? Ja. No? Nou ja, we hebben een overdruksysteem. Dat is in alle ruimtes hier aan boord. En dan pompen de ventilatoren, die pompen druk in het systeem. Dat je een soort overdruk krijgt binnen. Dat de dampen niet in de woning kunnen komen. Of in de machinekamers. En dan zijn alle kleppen gesloten. Dat staat aangesloten op een alarm. En op het moment dat er een deur ergens open gaat, dan krijg je alarm. Omdat de overdruk weg is gevallen. En als je natuurlijk aan het laden en het lossen bent, dan heb je gassen die je woning in kunnen dringen. Zoals benzineluchten of naftaluchten of wat dan ook. Dus dat houdt de gassen buiten. Dus we gaan nog een keer testen. Johan die is weer onderweg. Nou, ik heb de knop aangezet. En zoals je ziet, alle ruimtes zijn groen en de druk is oké. Dus ja, we zijn benieuwd. Je kan ook niet zomaar de deur open doen. Nou, even wachten tot Johan terug is. Nou, dan kijken wat hij de deur open kan krijgen. Zo, heb je hem weer aan? Kijk, en nou, als het goed is, nou gaat de druk weg hier. Ja, weet je hoe dat komt? Hij had de aanzuig van de ventilatie dicht. Oh. Dus, dat doet hij het niet. Nee, dat doet hij het niet. Nou ja, hij doet het nu wel. Nou oké, maar nu, Maar als jij nu de stuur het open doet, Johan. dan krijgt hij alarm. Kijk, dan gaan we Straks, even kijken. dan gaat de druk wegvallen. Dan valt de druk weg. En als het goed is, En als we nu weer dicht doet. ja, Oh, de deur is dicht en dan zegt hij weer oké. oké. Maar, Nu gaan we hem testen. maar nu gaan we hem testen, dus dan zou die, als ik beneden de deur open doe, Ja. van een minuut of 2 geloof ik hè? Ja, een minuut of 2, dan gaat valt hij uit. Ja. Dan krijgen we alarm. Maar dan zou dus onder het laden de overvul ook uitvallen. Dus het stopt ook het laden en alles. Oh, oké. Dat is allemaal aan elkaar Maar connected. Maar ik ben maar een leek, hè? Wat is overvul? Ja, de overvul, dat is zeg maar de beveiliging van de kabel. Dat is een kabel vanaf het land, zeg maar. Ja. Die wordt aangesloten op onze beveiliging van het tankalarmsysteem, zeg Ja. maar. Stel, we krijgen dus een rood alarm, zeg maar, dan stopt alles. Dan stopt het pompen, dus dan kunnen we geen overlopen krijgen dat het product uit de tank komt. Nou, de pompen aan de wal stoppen. Ja. Dus de belading stopt, zeg maar. De lading stopt. Of de lossing. Of de lossing. Oké. Leuk. En nou gaan we testen. Komt ie, hè? Ja, maar we gaan beneden testen. We hebben een test. Beneden hebben we de alarmen buiten, toch? Ja, klopt ook. Nou, gaan we beneden. Dat is goed. Dan kan je hier ook testen, hè, dat alles uitvalt. Ja, prima. Maar we gaan beneden testen, wat je wil. En dan moet er ergens een alarmpje gaan. Hier als het goed is. Nou, want nou zijn we buiten, hij is weer groen. Gaat wel snel trouwens, hè? Ja, zeker in de stuurhut. Alleen er zitten hier en daar allemaal een soort drukslangetjes, die meten dat, hè? Ja, En klopt. die gaan wel eens verstopt zitten, hè? Door vocht. Ja, klopt. Ik dacht ook dat dat er aan de hand was, maar Ja. dat was het niet. Nee. Maar dat moet je af en toe wel controleren, ja. Dus nu gaan we testen dat er ergens een alarmpje komt. Yes. Nou, mooi. Want hier voel je ook de druk, hè? Ja. Hier, ja, blaast ook lekker. Nou, doen we de woning open. Ja. En dan... Kijk, hij klapt ook echt open, hè. Voel je hem? Kijk, wacht even. Ja. Zo. Even... Hoppa. Hoppa. Maar nu hebben we geen druk meer. Nou, doe het even. Dus zouden we nu aan het laden of lossen zijn, dan zou er ergens... Ja. Kijk. En wat is dat? Nou, we krijgen nu een alarm en dan moet je even wachten. En dan gaat straks ook een lampje branden. Ja, dit is een waarschuwingsalarm, hè? Ja. Want het licht gaat ook uit. Ja, klopt. Alles valt uit. Het zijn de rode groepen, hè. Kijk, hier heb je al, kijk. Ja. Oh ja. Nou, algemeen alarm gehad. Ja. Maar... Ja, hij doet het. Hij doet het.
is prima. Ja, nu gaat alles uit. Ja. Ja. Computers, alles is uit. Maar die rode groepen werken goed. Ja, dat werkt goed. Poeh, Ja. poeh, Johan. Nou, en nu is de overdruk uit. En nu gaat alles automatisch weer aan. Ja. Want hij zet eigenlijk de stroom uit. Ja, dat is Om te veiligheid. voorkomen dat het de vonkvorming is en dat je explosie krijgt. Klopt. Dat noemen ze de Maar- rode groepen. Ze hadden van de week een test gehad en toen zeiden ze het werkt niet. Nee, maar het werkt Maar dus wel. Het werkt wel, maar ze hebben te kort gewacht. Ja. Ze hadden eigenlijk even een minuutje moeten wachten of 1,5 2 minuut, minuten. 2 minuten. Ja. En dan had hij afgegaan. Yes sir. That's it. Maar goed, hij doet het, Johan, dus dat hebben we gehad. Mooi. En dan hadden we ook nog algemeen alarm, hè? Ja. Dat is deze. Ja. Dat mocht er wat aan de hand zijn, hè? Ja. Met de lading of weet ik veel wat. Sowieso, of een zinken of een Ja, haven. ja, of jij breekt je poot hier, of je Kan moet ook. heel erg nodig schijten. Ja, dan druk. Ja, En er komt niemand. als niemand wil. En je weet niet waar ze zijn, dan druk je op deze. Yes sir. En dan gaat eigenlijk in elke ruimte op het schip Algemeen alarm af. gaat de alarm af. Nou, even kijken. Nou ja, ik hoor hem. Ja. Maar het is weer een ander geluidje, hè? Ja. En dan, die zie je dan bij die deuren gaan. Ja, Beneden. die zie je dan weer ergens anders. Ja, Ja, akoestisch en ook binnen. ja. Oké. Spannend allemaal, hè? Maar Johan, jij moet, eigenlijk heb jij een lijstje, hè? Ja. Van alarmen die je allemaal moet testen, hè? Ja. Dat is 1 keer per week. Dat is maandelijkse Maandelijks. lijst is dat. Maar goed, als er een lampje niet werkt, dan onderving je dat toch wel snel. Ja, zeker dat. Zie je dat bij Hé, de maar test. ik zat even naar buiten kijken, maar het is Ja, het wordt aardig mistig wordt weer. een klein wereldje. Volgens mij onze buurman gaat ook vertrekken. Die is Ja. helemaal zat met die Ja, alarmen hier. buurman Henk, die was gisteren Ja. nog even hier. Ja. Van de Anna heet die tegenwoordig. Ja, heet hij niet? Ja, Anna, ja. Klopt. Die was gisteren, dat was een oude collega van ons, hè. Die was even aan het bijbabbelen. Ja, Was altijd gezellig. zeker. En nou ja, we zijn nu even een beetje aan het rommelen, een beetje aan het testen. En de stuurder staat omhoog, Johan. Ja. Dus je hebt wel meer overzicht, hè? Ja, wel, maar... Je moet alleen oppassen met afstappen, hè? Want je komt hier niet met een caravan trapje, kom je weg. Het is wel... Ja. Een beetje oppassen, hè? daar weet ik alles van, hè. Ben je jij bent wel eens gevallen, hè? Ja, dat was op die Energie 12, toch? Ja, dat was vroeger, ja. Toen was ik aan het praten en daar zat de deur aan de zijde. Toen stapte ik, was met je aan het praten en was ik het vergeten. Ja. Zag ik sterretjes. Klopt. Maar eigenlijk, ze zijn heel erg van de veiligheid. Dat niet. Maar dit soort dingen, dat vergeten ze dan, hè? Ja, jammer. Ja. Dat is, ja, hoe moet ik dat zeggen? Ja. Het is maar net hoe het uitkomt. Want af en hier toe nou, gewoon. maar je kan een aardige smak maken, hoor. Ja, Nou ja. Nou, dan stuur ik maar weer naar beneden. ja, oké. Maar ja, oké. Dan zal ik deze even resetten, hè? En dan zijn de tanks, hè? Ventilatoren. Pomp. De ballastpomp. Die moet het doen. Gewoon thuis. Juist. Ja, die doet het ook. Ja, die doet het. Die wordt wekelijks getest. En dit is dan, dit is weer wat anders, hè, Johan? Ja, gasdetectie. Dit is gasdetectie, hè? Want we hebben allemaal een soort blauwe dingen. Die zitten hier bij de deur, hè? Deze. Die meten de gaswaarde. En Het is ook het brand. ja, dat zijn al deze. Dus als Ja. je gas ruikt, zeg maar, dan ja, krijg je alarm. Maar het is ook van het brandalarmsysteem, Ja. hè, van die Novec. Ja, dat is FM 200. FM200, Ja. hetzelfde hè. Ja. Nee, maar dan krijg je alarm, hè? Als er eentje kapot is. Als zou zo'n blauw ding kapot zijn, dan krijg je alarm dat die kapot is. Of dat je gas hebt. Hè? Of dat je gas hebt. Ja, of als je gas hebt. Ja, nou, mooi. Eigenlijk is het wel allemaal overbeveiligd, vind je niet?
Ja, dat is alleen maar goed. Hè? Dat is alleen maar goed. Dat is, ja, inderdaad. Ja, ik zeg altijd heel naar boord en heel naar huis, hè? Ja, bij de 7, sorry. Ja, safety first. Ja. Denk eerst aan jezelf en aan anderen voordat je... Ja, aan het één schip hand voor denkt, hè? jezelf en één hand voor het werk. Want het schip kan beter afbranden als dat je iemand verliest. Dus dat. Ja, want dan vergeet je je hele leven niet. We hebben natuurlijk al wat dingetjes meegemaakt in het verleden, Johan. Ja. Ja, laten we het daar maar niet over hebben, want anders hebben we zo'n saaie dag van zo'n droevige dag vandaag. Hè? Ja, het weer past erbij. Nee, maar we hebben wel wat collega's verloren. In principe wel, ja. Ja, maar ja, daar gaan we het even niet over hebben. Maar daar zijn wel al deze alarmen en dingen voor. Dus wel mooi. Het werkt, Johan. Ja. Hey, Johan, maar nou zie ik jou een checkje draaien. Hè? Ja, dat doe ik liever niet. Nee, maar mag je nou hier in de stuur roken? Hier in de stuurhut mag ik roken, ja. Maar als je nou ligt te laden, zeg maar, en de overdruk staat aan, in principe mag dat dan ook. In principe mag het ook, maar je doet het niet omdat de terminal er niet vrolijk van wordt. Laat ik het zo zeggen. Maar in principe zou het wel mogen, want... Ja, dat is hetzelfde als vroeger bij de Shell. Dan lagen wij voor de kant en dan mocht je ook geen alcoholvrij bier drinken. Nee, dat is Nee, net ja. al drink je bier. Ja, klopt. Dan konden ze een verkeerde Ja. intentie van je krijgen. Dus vapen zou ik dus ook niet doen. Nee. En nu wel natuurlijk. Ja. We liggen niet bij een Maar terminal. nu krijgen we heel veel de vraag wanneer ga je stoppen met roken. Wat zeg je dan? Volgend jaar. Volgend jaar zeg ik dat weer. Ja. Nou, dan hoeven ze in ieder geval niks meer eronder te schrijven. Hè? Nee, dat klopt. Dus het scheelt. Nou ja. Nou, Henk gaat er vandoor. Je gaat een bunkertje doen. Groeten. Veel plezier. Ja. Ja, die gaat de zeeboot bevoorraden, dus dat moet ook gebeuren. Dat hebben wij vroeger ook gedaan, maar dat doen we niet meer. Nee. Dus die gaat er vandoor. Ja. Ja, Johan. Die gaat weer een bunkertje doen, dat hebben wij vroeger ook gedaan, weet je nog? Zeker, zeker. Veel te druk, man. Hoeveel zeeschepen zouden wij wel niet gedaan hebben? Nou, heel veel in totaal, denk ik. Ja, echt heel veel. Heel wat tonnen. Nou, en dan hadden we bunkjes van 20 tot 3000 ton. Ja, dat was wel leuk. En hadden we ook nog bunkers van 10.000 ton. En dan al die schepen bij elkaar, weet je wel, die allemaal bij elkaar overpompen. Ja. Ja, dat is niet meer. Je hebt tegenwoordig schepen die hebben meer dan 10.000 ton zelfs. Dus Ja. daar hoeft er maar één naartoe. Ja. Ja, je hebt tegenwoordig schepen die hebben alles in één keer beide. Ja. Nou ja, hij gaat er vandoor. Een route. En wij moeten nog even wachten, Johan. Want ik hoorde dat onze orde On hold. staat. Yes, Dus sir. we krijgen nog geen toestemming om naar de terminal te komen. Nee. Heb je wel eens, hè? Dat leg je gewoon een hele week, hè? Hebben we al gehad, ja. Ja. Ik heb de eerste keer op de oude Gibraltar heb ik bijna 14 dagen in de huishaven gelegen. Ja. Alleen maar schilderen. Nou. Dan gaat de Anna, die gaat er vandoor. Bunkergiek zetten ze al omhoog. Nou, veel plezier, werk ze. Doei! Ja, dat is wel leuk, Johan. Huh? Waar is nou die bol voor die daar zit? Die bol, dat is ons satellietsysteem. Oh, oké. Ja. Daar hebben wij een soort, ja, hoe moet ik het zeggen? Het is een soort GPS-bepaling. Ja. Het is een Q12. Dat ding dat zat op de oude Enjoy Life. En die hebben we eraf gehaald.
om hier mooi als dummy erop te zetten. Ja. Dus er zit helemaal niks in. Dat is wel Maar het interessant. staat wel heel leuk. Ja, Het staat wel heel leuk, zeg maar. Net of wij satelliet hebben. Dat hebben we ook, die staat daar achterop. ja, dat is de Q7. Q7, maar ja, deze hebben we erop gezet omdat we het toch gewoon leuk vonden. Misschien kan Dirk zijn Starlink erin. Huh? Toch? Hier ja, dat kan. Hier de bel. Doe je elke week poetsen? Ja. Maar hij is nu, kijk, dit is een beetje, kijk. Het gaat 2 dagen even regen of wat dan ook, dan heb je het alweer, weet je. Nou, we hebben het een keer in de lak gezet, hè, maar dat was ook geen succes. Nee, geen succes. Dus je We moet doen hem gewoon poetsen. Gewoon even poetsen. En nog 10 jaar erbij, dan heb je geen bel meer over. Nee. Dat maken wij niet meer mee hoor. Ja. Ik denk dat die bel later in het Binnenvaartmuseum hangt. Zou het? Nou, de jongens zijn lekker aan het soppen. Zo. Nou, dat was toch wel een aardige dag vandaag, hè? Nou ja, we hebben alles getest, Johan. Ja, we moeten vooral wat laden, dus Ja. En dan gaan we in de volgende vlog zien, hè. ja. Dus, nou ja, Alles is voor elkaar, dus daarom. we liggen aangemeld, dus ja, het zal, ik denk wel dat vanavond gaat gebeuren. Oké. Nou ja, dat gaan we zien in de volgende vlog. Ja, nee, dat is goed. Geef een duimpje. Ja, Hè, vond abonneer. je het leuk? Ik vond het wel gezellig. Ja, vond het gezellig. Ja, toch? Ja. Beetje oude jongens krentenbrood. Ja, een beetje oude hoeren en ja. Het was hè, er ook wel soms een beetje emotioneel. Maar nee, het was heel leuk. Leuk. Dus. Hey, tot de volgende keer zou ik zeggen. Doei. Dag hoor.